Lourdes está una ciudad que queda na pia de Pirenees de la parte sur de Francia. Na ano 1858, Virgen Maria aparece 18 viaja na un joven llamado Bernadette Soubirous na un grot na el lugar aqui. Desde el tiempo ahí, Lourdes se convertiu en un lugar de peregrinación más importante en el mundo. Huis van pelgrims está organizando viajes para Lourdes para más de 100 años acaba. Tui van Meil, de embajador y guía de agencia aquí en Limburg, y tiene 45 años brindando el servicio aquí na devoto de Virgen de Lourdes y es de 104 viajes que el señor Van Meil está llevando grupo de Aruba para la peregrinación a Lourdes. El sentimiento na hora llega a Lourdes da algo que no por describir en palabras, según Tui van Meil. Lourdes is een begrip voor heel veel mensen. Het is een begrip voor mensen die gelovig zijn, maar ook niet gelovig, die toch daar weer kracht op doen. Ze zeggen wel eens, we gaan er met je fiets zijn, als je slechte banden hebt, krijg je nieuwe. Dat zijn fabeltjes. Maar het gaat er wel om dat je hart van binnen weer gevuld wordt met sterkte, dat je kracht krijgt om weer er tegenaan te kunnen. Wat voor ziekte of wat ook ellende dat je meemaakt, in Lourdes word je weer gesterkt. En dat is de kracht van Lourdes. La experiencia religiosa está único. Camina lo pasa en diferentes partes del santuario, incluyendo el grot famoso Camina y Virgen de Lourdes aparece na Bernadette. Tui van Meil te explica más con el ruta lota. Ik heb al meer dan honderden pelgrims uit Aruba mee naar Lourdes gehad. Ze kunnen bij mij opgeven en dan ga ik zorgen dat ze in Nederland een goed onderdak hebben en met de bus mee naar Lourdes kunnen. Het is een 9-daagse busreis. We vertrekken hier in Aruba 16 september. Dan kom je 's morgens de 17e aan in Amsterdam, Schiphol. Daar zorg dat er een bus klaar staat. Die breng je naar Weert. Gaat via Maastricht, door België, door Frankrijk. Op een toeristische route doen we 2,5 dag over om in Lourdes te komen. We gaan ook via die weg richting Nevers, waar Bernadette, de heilige Bernadette, ligt opgebaard in een schrijn. Bernadette heeft daar in het klooster gewoond en is daar overleden. En dat kunnen ze nu zien liggen in de schrijn in Nevers. Vanaf het eerste diner tot de laatste lunch als je terugkomt op de 27 september. Dan, de 27 september, ga je weer terug naar het hotel. Daar staat het diner voor u klaar. En dan de 28e kunnen jullie dus op eigen gelegenheid of met de grote bus, wat we straks zijn afspreken de donderdag, kunnen jullie weer terug Amsterdam of naar verder familie. Tengo oportunidad más para topar señor Van Meil, ya web sabor na paradera número 39A y haya toda información que tiene ministerio tocante el tour de peregrinación de Lourdes, colota na september. Donderdagavond om 7 uur ben u daar van harte welkom en zal ik u daar verder alles uitleggen hoe het gaat, reilt en zeilt met de bedevaart richting Lourdes vanaf Aruba. Aldre Quarlman, Telenoticia.